Ja, dat vliegt er. Wel ver, hè? Als ik ooit eens 5 minuten tijd heb, morgen of een andere dag misschien, dan doe ik het echt, iets waarvan men zegt, nee, dat hebben we nog nooit gezien. Maar ik heb de hele dag toch al zoveel te doen. Eten, drinken, slapen zoals voor. Hele nachten dromen en dan moe zijn tot de noe. Enzovoort, enzovoort. Wat een leven. Maar als ik eens 5 minuten tijd heb, dan kan je er zeker van op aan dat ik op een keer, maar wie weet wanneer, mogelijk eens aan de slag zal gaan. Maar ik heb de hele dag toch al zoveel te doen. Eten, drinken, slapen zoals voor. Hele nachten dromen en dan moe zijn tot de noe. Enzovoort, enzovoort. Wat een leven. Maar als ik eens 5 minuten tijd heb, dan kan je er zeker van op aan dat ik op een keer, maar wie weet wanneer, mogelijk eens aan de slag zal gaan. Als we 5 minuten tijd hebben. Het is ook heel moeilijk om die hond die trage oefeningen aan te leren en die 5 minuten tijd dat we moeten nemen natuurlijk altijd laten te gebruiken. Dan hebben we Sanne en